Met betrekking tot punt 1, 2 en 3 wordt er bevestigd dat er verkeerde stembiljetten op RN-niveau zijn afgestaan. Het besluit is dat er wordt geadviseerd op bedoelde stembureaus herverkiezingen op RN-niveau te laten plaatsvinden, omdat het niet duidelijk is als de kiezers in voldoende mate in de gelegenheid zijn gesteld om op de juiste kandidaat op RN-niveau te stemmen. Met betrekking tot punt 4. Het hoofdstembureau heeft dit geverifieerd en bleek op waarheid te berusten. De voorzitter van het stembureau 168 heeft geen volledige processenverbaal ingediend. Conform de kiesregeling zijn de voorzitter en de leden van het stembureau in de gelegenheid gesteld om de telling af te maken en de PV's model 6, 7a en 7b alsnog in te vullen. Na de sluitering is gebleken dat er op DNA-niveau in totaal 393 stemmen zijn uitgebracht, waarvan de NDP 120 stemmen heeft behaald. Uit het procesverbaal van het stembureau 32 is inderdaad gebleken dat het aantal stembiljetten welke is aangegeven op DNA- en RR-niveau hetzelfde bedraagt. In eerste instantie zijn er 577 biljetten op zowel DNA- en RR-niveau afgegeven en vervolgens is deze aangevuld met 50 extra biljetten. Dus we bevestigen dat het inderdaad zo is. Met betrekking tot punt 6. Na verificatie van de processenverbaal van het stembureau 110 is het besluit genomen dat de voorzitter en leden opnieuw moesten tellen. De leden van het stembureau 110 zijn in de gelegenheid gesteld om de stembiljetten te tellen. Na de telling is de NDP van 1694 stemmen teruggegaan naar 1624 stemmen op RR-niveau. Verder kan worden aangegeven dat op RR-niveau in totaal 4077 stemmen op de VHP zijn uitgebracht en ABOP 0 stemmen heeft behaald. Met betrekking tot punt 7. Dit bezwaar moest reeds op het stembureau worden aangegeven. Aangezien dit niet heeft plaatsgevonden, kan dit bezwaar niet worden behandeld. Met betrekking tot punt 8. Het is gebleken dat er wel is geturfd en dat de aantallen overeenkwamen met de processenverbaal die door de voorzitter van stembureau 249 zijn ingediend. Met betrekking tot punt 9. De informatie van de processenverbaal met de turflijsten verschilt van stembureau 38 en 107. Na verificatie door het hoofdstembureau bleek dat niet waar te zijn. Met betrekking tot punt 10. Het bezwaar met betrekking tot een vermoedelijk onverklaard biljet in de stemkist van het stembureau 145 moest reeds op het stembureau worden aangegeven. Dit bezwaar kan dus niet worden behandeld. Met betrekking tot punt 11. Hierdoor wordt bevestigd dat op het procesverbaal van stembureau 63 voor de NDP inderdaad 163 stemmen zijn uitgebracht. En met betrekking tot punt 12. Het bezwaar is ter onbestemde plekken gedeponeerd. Dit beklag regradeert het Centraal Hoofdstembureau. Verder heeft het Hoofdstembureau Paramaribo ingevolge de artikelen 124 en 150 kiesregeling en de COVID-situatie in Suriname de juiste procedure gevolgd bij het in ontvangst nemen van de processenverbalen van alle 275 stembureaus. Bij eventuele onvolkomenheden zijn de voorzitters en leden van de stembureaus in de periode 26 mei tot 3 juni 2020 in de gelegenheid gesteld om deze op te heffen. Het voorgaande is geweest in samenspraak met het onafhankelijk kiesbureau en andere waarnemers. Voorts zijn de niet geaccrediteerde toezichthouders wel in de ruimte van het hoofdstembureau geweest, maar hebben de toestemming niet gehad om aan de processenverbaal te komen, welke onder beheer waren van de hoofdstembureaus. Er werd zoveel geroepen fraude voor. Hebben jullie het idee dat wij als hoofdstembureau gefraudeerd hebben? Dat vraag ik aan jullie allemaal. Nee, ik vraag aan jullie, want jullie hebben het ook gezegd, toch? Jullie hebben mensen geïnterviewd, jullie hebben ook gezegd, waarschijnlijk dit, waarschijnlijk dat. Hebben jullie allemaal die hier zo staan, nu wil ik het van jullie weten. Hebben jullie het idee gehad dat wij als hoofdstembureau hebben gefraudeerd? En toen was iedereen stil? Als iedereen stil? Oké. Als iedereen stil is, dan ben ik ook klaar. Kunt u ons vertellen hoe Nee. u hier tegenover staat? Ik ben niet boos. Wat bent u dan? Laten we een leuke interview doen. Ja, Bisham, ik luister. Zegt u hoe het is geweest? Ja. Hoe het is geweest? Enerverend. Lastig, hinderlijk.
het werk zelf hebben we met plezier willen doen. Toch? Omdat het ook een plezier, je leert, het is een leerproces. En iedere keer wanneer je bezig bent, leer je. Het geeft een toegevoegde waarde aan je algemene ontwikkeling en je ontwikkeling van je opleiding. Toch? Maar het lastige dat is geweest, misschien hadden we het anders moeten doen zoals meneer Betterson het heeft gezegd. Want alle voorgaande jaren was het 2 of 3 mensen van de verschillende politieke partijen die mogen plaatsnemen en kijken. Maar wij hadden gedacht, weet je wat, laten we de samenleving laten zien hoe het gaat. Toch? Men heeft het nooit ervaren in een stukje transparantie naar de samenleving toe. Laten we het laten zien. Toch? Maar die gesture, toch? Die openheid heeft ons probleem gegeven. Beschuldigingen, neerhalingen, door het slijk gehaald worden, bedreigingen. Een heleboel dingen zijn gekomen. Toch? En voor wat? Toch? Omdat mensen sensationeel wilden zijn. Dat is niet, zo ga je niet om met Surinamers. Ik heb altijd gezegd, we mogen van mening verschillen, maar at the end of the day zijn we Surinamers. Dat moeten we niet vergeten. DC, maar concreet, wat heeft vandaag plaatsgevonden? Ik hoorde 12 We hebben... punten. Nee, er was een bezwaarschrift ingediend door de politieke partij NDP. En we hebben de bezwaarpunten, daar hebben we dan de vergadering, was voorbij 4 juni. Toch? Daarover is men ook heel veel gevallen, omdat er een bepaald woord niet gebruikt is. Toch? Maar wanneer ik zeg, mensen, bezwaar is ingediend, wij gaan advies opvragen en daar komen we erop terug. Toch? Wil dat niet zeggen dat je een vergadering hebt afgesloten. Ja? Dus dat gezegd hebben, daar ben ik klaar daarmee. Dus we hebben dan advies opgevraagd. Sommige adviezen die we hebben gehad, constructief. Andere, geen reactie. En weer een andere, een reactie met de dolksteek. Toch? Ik zeg het gewoon. Toch? Een rein geweten vrees geen kwaad. Maar desalniettemin hebben wij bij de ene niet terug gereageerd, bij de andere helemaal niet gereageerd en die andere een nette brief teruggeschreven. Toch? En wij hebben onze procedure correct afgehandeld als het afgehandeld moet worden. Niet iedereen hoeft ermee eens te zijn, maar dat is het werk wat we hebben gedaan. Nou, het hoofdstembureau is vandaag concreet ingegaan op de bezwaren en heeft per bezwaar eigenlijk besloten van dit vinden zij, dit vinden zij. Ik vind persoonlijk, ik ben het niet eens daarmee. Ik vind dat het op die eerste vergadering had moeten gebeuren of die vergadering had geschorst moeten worden. Tweede is, vind ik dat het hoofdstembureau niet gemotiveerd heeft waarom ze tot die besluitvorming zijn gekomen. En derde is, ik vind dat de NDP gevraagd had om hertelling en niet om herstemming. En het hoofdstembureau heeft besloten van eigenlijk opnieuw stemmen. Dus ik weet niet waarom ze daarop zijn gekomen, want ja, dat heeft de NDP niet gevraagd. Mocht er een herstemming plaatsvinden op RR-niveau, denkt u dat er een verschil zal zijn met de resultaten die er nu zijn? Een significant verschil? Ik zou dat niet kunnen zeggen op dit moment. Alles zou mogelijk zijn, ik weet het niet, ik kan het niet beoordelen. Ik weet niet of mensen gaan stemmen, ik weet niet of mensen gaan opkomen. Ik weet niet of er opnieuw campagne gevoerd en wanneer. Dus het hangt af van zoveel factoren, dus ik kan het op dit moment niet beoordelen. Het hele proces en de hele organisatie van de verkiezingen waren niet professioneel en waren niet transparant. En dat heeft gemaakt dat er wantrouwen was en daarmee gecombineerd ook het beleid van de afgelopen periode, dat er enorm veel wantrouwen was naar de regering, maar ook naar de hele verkiezingsorganisatie. En dat heeft gemaakt dat het publiek niets vertrouwde. Het publiek wilde eigenlijk met de neus op de hele telling en met de neus op die dozen zitten. En het hele gebeuren wat er op de dag van de 26 mei heeft plaatsgevonden hier, is dat men in dozen ging en dat soort dingen, dozen open waren. Dat heeft het versterkt. En wat de DC heeft nagelaten is goed communiceren met de mensen. Want ik ken die samenleving wel anders. En dat is dat als je communiceert met ze en vraagt om medewerking, dat je die medewerking altijd krijgt. We willen dat dit snel afgerond moet worden.
Suriname wacht op dit moment op een nieuwe leider, op een nieuw beleid. En ik zit mezelf af te vragen hoe lang dit nog gaat duren. Is het Tahari en Trusu? Want zoals je ziet zijn we al bijna 2 weken verder. En Suriname wil de uitslag horen. En het wordt tijd dat ze er snel werk van maken. Er is ook duidelijk aangegeven dat het eigenlijk door de tribune, de mensen van de tribune komt. Dat wij hun hebben vertraagd. Oké, het is hun mening. En hun mening telt ook, omdat ze ook Surinamers zijn en mensen van het land. Maar dat betekent niet dat we het hoeven te accepteren. De laatste 2 dagen heeft niemand gesproken toch? Iedereen deed hun dingen. We hebben niemand geroepen om te zeggen van hey, wat is dat, wat is dier, wat is daar. En toch zijn er fouten gemaakt. Dat het ligt allemaal niet aan het publiek. Het ligt allemaal hier. Tapagronja zo. Het werk moet beter verricht worden, een ander systeem moet gehanteerd worden. Ze moeten bepaalde projecten en bepaalde stembussen en bepaalde RR's en bepaalde PV's moeten ze beter gaan organiseren. Een systeem creëren dat het vlotter afloopt. Het ligt allemaal niet aan de mensen van de tribune. Toch? Het zijn allemaal smoesjes. Als ik een werk gedaan moet krijgen op dit moment, kijk ik niet wat om mij heen afspeelt, maar wat gedaan moet worden. En op dit moment moet het werk gewoon verricht worden, niks anders. Wat buiten afspeelt, dat is punt 2. Punt 1 op dit moment is het werk moet afgerond worden en Suriname wacht gewoon op een uitslag.